Op! Doe het! Weet je die jongen? Met hem aan! Hier, daar is die wel. Doe het! Douwe Douwstra. De dacht dus dat je samen in binnenkomen koest. Maas, jong. Zo weg hoe ik mat. Met lange noord door. Nou ha! Nou, jong. Zo speel je was. En dan maar mij. Wat denk je nou maar niet mij? Ik dacht het net, jongen. Nee. Woe! Zo zes de rit, dan kan ik wel een slokje broeken. Ah, jongen. Doe eens pak, jongen. Pak het niet. Haha, dat wist wel. Wissel? Ja, luister je als koftje. Ik ben een scheidsrechter. Mark Havinga. Ik wilde het tijd voor die is om te dienen. Het speeltje is die. Ze zit achter die jongen. Maar het is nog zwaarder als je wij best. Zo gauw mogelijk die wij wezen. Ze zit achter die jongen. Dus denk erop.
Het gebeurt, mansje. Het is te laat. En ik meen dat ik dat al zei niet dat het te laat weer. Maar nu is het echt gebeurd, Farry. Ik heb je dit verteld en we hiest het net erom. Maar nu is het gebeurd, boekenbaas. Het is te laat. Het is te laat.